Ik kon geen noot zingen toen. Allemaal doodskisten, elektrische stoelen in mijn blote juf. En... Oh, wacht even. Ho. Ik wil het even uitleggen. Wat de reden was waarom het altijd zo druk was bij onze concerten. En natuurlijk was ik opportunist en ik boekte de Golden Earring en de Veronica Drive-in show. En wij met de Lemming erachter. We wisten zeker dat we 800 man hadden in die tijd. Heel, heel leuk. En dan... die was heel naakt. En dan zei de pers van, nou, hij komt uit de hel. En dan kwamen de dominees ons toe om interviews. Maar in die tijd was dat chockerend, het was nog nooit gebeurd. En nu ben je in 2014, daar hoef je nu niet meer aan te komen. Maar dat was mijn band. Ik had ze het liefst hier gehad op het podium. En de line-up van 1974 bestaat nog steeds. Ongelooflijk, Marten van Wijk van Shocking Blue kwam toen bij ons. Kort geleden weer ontmoet, na 100 jaar. Maar ja, je ziet het, de tijden veranderen. En wij veranderden mee. Maar goed, ik heb nog één leuk liedje voor jullie. En die is uit 1918. It's a long way to Tipperary, it's a long way to go. It's a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Farewell, Piccadilly, my goodbye, Leicester Square. It's a long, long way to Tipperary, but my heart's right there. It's a long al in mijn kie gezien en gehoord. Bye bye! Ik ben in de Wunderbar Plus, dat is helemaal aan de andere kant van Worm, met de self-indulgent asshole. Dus ik zie jullie daar, tot zo!